Hallo, ik ben Jan Willem van Voorbeta en de volgende videoles gaat over de grenshoek. De grenshoek is binnen de optica een vrij makkelijk ding, alleen heel vaak wordt die uitgelegd op een manier dat je denkt van dit is een speciaal iets. Maar zo speciaal is een grenshoek helemaal niet. Want als ik weer met het model kom van een lichtstraal die ergens breekt, dan kunnen we zeggen, als we een oppervlak hebben en een lichtstraal komt zo binnen, dan gaat hij daar naartoe. Een andere lichtstraal die zo binnenkomt, die zal misschien iets minder afgebogen worden, daar naartoe gaan. Een lichtstraal die nog schever binnenkomt, die zal misschien zo verder gaan. En een lichtstraal die helemaal op de limiet eigenlijk binnenkomt, dus waarbij ten opzichte van de normaal hier een hoek is van 90 graden, die zal alsnog een beetje worden afgebogen en verder kunnen gaan. En daar zit hem eigenlijk de grenshoek, want lichtstralen zijn omkeerbaar. Dus we kunnen ook zeggen dat als deze lichtstraal, pak ik even een ander kleurtje, als deze lichtstraal eruit had gekomen, zou die zo verder gaan. Als deze lichtstraal eruit komt, uit het water of uit het glas of wat dan ook, naar een dunner optische stof, dan zal die ook telkens in precies dezelfde richting verder gaan als de oorspronkelijke pijl zat. Dus deze lijn, deze lichtstraal die scheef inkomt, zal perfect netjes op een hoek van 90 graden met het oppervlak verder gaan. Alleen, wat gebeurt er nu als ik een lichtstraal heb die vanuit een optisch dik medium heel erg scheef binnenkomt? Want dan kan die, meer dan 90 graden lukt niet, dan kan die niet meer verder. En wat hij dan zal doen is gewoon letterlijk via de spiegelwet, dus met hoek van inval is hoek van terugkaatsing, zal die teruggekaatst gaan worden. En zoals ik al zei, dit is helemaal niet zo'n speciaal geval. Maar we kunnen het op een paar verschillende manieren kunnen we hem terugzien. Vooral als we met de wet van Snellius aan de slag gaan. Een van de manieren om met de grenshoek om te gaan is dat we gewoon zeggen, brekingsindex is de sinus van de hoek in lucht gedeeld door de sinus van de hoek in de stof die we hebben. En de grenshoek, de hoek waarbij het licht nog maximaal 90 graden, dus parallel aan het oppervlak zal lopen. Dus dat is de situatie. Dat is de situatie die, als ik hem hier teken, dat was de lichtstraal die er zo aankwam en perfect met 90 graden verder ging. Dan kunnen we dus gewoon zeggen, N is de sinus in lucht, dus dat is gewoon sinus van 90 graden, gedeeld door van de sinus van de hoek in de stof. De sinus van 90 graden, als je die op je rekenmachine invult, komt gewoon 1 uit. Kan ik laten zien, maar ik neem aan dat dat een gegeven is wat bij iedereen bekend is. Sinus van 90 graden is 1. Dus op dit randgeval, waarbij het licht nog net gebroken kan worden, heb ik sinus van 90, 1, gedeeld door de sinus van de hoek in de stof. En dan komen we eigenlijk op die speciale formule van de grenshoek. Namelijk, er staat vaak vermeld, de sinus van de grenshoek is 1 gedeeld door de brekingsindex. Meer is het niet. Dus als we nu willen weten wat is de grenshoek bij een bepaalde stof, dan kunnen we gewoon letterlijk gaan invullen en de grenshoek rolt vanzelf uit de brekingsindex eruit. Kort stukje over de grenshoek, ik weet het. Maar volgens mij zou dit meer dan genoeg informatie moeten zijn om te kunnen beginnen met opgave maken en wat begrip hiervan te hebben. Ik ben Jan Willem van Voorbeta
Kijk ook eens op mijn website www.voorbertel.nl voor meer informatie. En bedankt voor het kijken.